Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanwege de coronamaatregelen zullen alle verkiezingsactiviteiten van de komende periode zo sober mogelijk moeten plaatsvinden. De inlevering van de verkiezingslijsten vindt op 21 januari plaats van 9 uur 's ochtends tot 4 uur 's middags bij het WTC. Waar het voorheen vaak een grote, drukke bedoeling was met veel partijleden, met veel muziek en dergelijke, mogen nu maar 3 leden per partij de lijst inleveren. Het is nog niet zeker wanneer de geloofsbrieven van Emilou Capriles kunnen worden behandeld. Een vergadering in het Curaçaose parlement is gisteren niet doorgegaan vanwege een boycott van de oppositie. Maar volgens statenvoorzitter Anna-Maria Pauletta stond de behandeling van de geloofsbrieven van Capriles ook niet op de agenda. De eerstvolgende vergadering van de Staten staat gepland op 25 januari. Of dan de geloofsbrieven kunnen worden behandeld is nog niet helemaal zeker. Yasser El Ayoubi heeft zijn zetel ingeleverd, maar de eerstvolgende op de lijst, Merlin Alcala-Wallé, moet eerst officieel aangeven dat ze niet het parlement in wil. Pas dan is de ruimte vrij voor Emilou Capriles. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren toestemming gegeven voor het begin van een resocialisatietraject voor Shairon Paulina. Hij zit meer dan 20 jaar in de gevangenis, onder meer voor een moord, een poging tot moord en een gewapende overval. Paulina was veroordeeld tot levenslang. Op Curaçao is nu de mogelijkheid dat mensen die tot levenslang zijn veroordeeld toch terug kunnen keren onder bepaalde voorwaarden in de samenleving. Paulina zou de eerste zijn bij wie dat geldt. De politie heeft gisteren werkzaamheden van de politieke partij Comun stopgezet. De partij heeft eerder deze week gaten in het wegdek gedicht in Dominguito. Gisteren wilde men in Bandabal aan de slag, daarvoor was onder meer een asfalttruck gehuurd. Maar volgens de politie zijn de werkzaamheden illegaal. Partijleider Luigi van Eijten zei dat het dichten van de gaten onderdeel is van de verkiezingscampagne van Comun. Hij noemde het onverstandig van de politie dat ze de actie stop hebben gezet. De justitieketens op de Caribische eilanden van het Koninkrijk kunnen rekenen op meer financiële steun uit Nederland. Dat werd duidelijk na afloop van het justitieel vierlandenoverleg dat gisteren werd gehouden. Op Aruba vond er een persconferentie plaats met minister Quincy Girigori en de Arubaanse minister Andine Bikker. Daarbij werd uitgelegd dat het geld nu ter beschikking komt omdat verschillende justitiële projecten zijn opgenomen in de zogenaamde landspakketten en via het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COHO. Op de Camino George Willems heeft een vrachtwagen gisteren een fietser aangereden. Die raakte daarbij gewond. De chauffeur van de vrachtwagen is niet gestopt en reed door na het ongeluk. Het gaat volgens getuigen om een blauwe vrachtwagen. De man moest medisch worden behandeld. Volgens de Arubaanse epidemioloog Gerrit Tromp is Aruba in de 3e coronagolf beland. Op dit moment stijgt het aantal mensen dat in het ziekenhuis moet worden opgenomen en liggen er 25 in het Horacio Olibert ziekenhuis. 11 daarvan liggen op de intensive care. Gisteren daalde wel het aantal actieve besmettingen. Daarvan zijn er nu 581 op Aruba. Sinds het begin van de pandemie zijn 52 personen op het eiland overleden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.